Welkom bij die derde episode van Tussen Elke Bar met jouw host King B van die Coast. Vandaag react dus op Flex Baby's Ziek in mijn kop. Flex Baby is van Velderen als ik reg is. Maar die honden represent allemaal die bug. So, kom eens luisteren wat Flex voorzien. Flex Baby, man. Ik is terug en ik is ziek in mijn kop. Ik was op leef voor een tijdje en toen schiet ik op bot. Ik choke maar zit eruit de hart en toen breekt ze op kop. Ze los maar die rip en schreef een brief aan die kops. Om me te komen arresteer ongeluk als ik bots. Buzz in mijn keef kan getek Flex is een voice. Zo komen niet nachts laat je me stralen in voice. Die alpha, samen met mij zo ik de gun in mijn poot. Ik die klasse voor rappers vraag maar die wolf is een scoort. Die hele rip en vat ik voor mij, ik is moeg van die toons. Dat ik me oor vat ik niet nachts laat je me stralen in voice. Die alpha, samen met mij zo ik de gun in mijn poot. Ik die klasse voor rappers vraag maar die wolf is een scoort. Alpha, samen met mij, zo ik de gun in mijn pols. Nachts laat je me stralen in voice. Die alpha, samen met mij zo ik de gun in mijn poot. Ik die klasse voor rappers vraag maar die wolf is een scoort. Die hele rip en vat ik voor Erik klasse. Erik klasse nee, rip vraag die wolf is gescoord. gun in mijn poot. Ik die klasse voor rappers vraag maar die wolf is een scoort. Die hele rip en Oh, Erik klasse van die rippers vraag die wolf is gescoord. Bah. vat ik voor mij, ik is moeg van die toons. Dat ik me oor vat ik waarom nou je schops is die frost. Maar die is daar moet je connectie zitten om voor je te voort. Eerste naam kan ik zodat die mensen support. Die is daar moet zij connecties kan niet om famous te worden. Zal ze die man liggen. Die man liggen. Die frost, maar die is daar moet je connectie zitten om voor je te voort. Eerste naam kan ik zodat die mensen support. Het fok hij zit die Flex Baby voor. Die hele brein. Away, boy, Flex. Ze moet niet eens een naam heeft voor die mensen die gaan volgen. Zoals mijn kennis is hier een paar gevaarlijke rippers wat voor mij uit mijn perspectief met wat ik zie, wat geharder is. Als no offense mannen, wat geharder is als die mannen wat constant bizar is. Mannen wat gevaarlijk is. Ik ga niet nog namen noemen, jullie moet maar die X'ens kijken en subscribe zomaar. Koos luister via de Flex, ik get die op betaal. Import, mijn andere brein is te vol. De miller is te wijd en nou gaat de rippers aan die poort. Wat ze trappen met boots. Ze vallen op de mond. Want ik wil sporen achter, zit je aan wind in die grond. Dat is de kant van de klok. Zus. Jullie sporen achter, zij trap wind in die grond. Nijflix, zij komt hier, boeta. Zij komt hier. Ze vallen op de mond. Want ik wil sporen achter, zit je aan wind in die grond. Dat is de kant van de klok. Je neemt als op de jong. Want ze stappen kapot, op zich achter baas in die tronk. Want ik zijn baas in die piek, ik kan sowieso zit met een front. Die broers zijn van je buiten, maar het gaat voor die tong. Dat is een comatie, kan links doen met bikken zijn aan met wat komt. Die hele zijn broers over stom, het moest kak gepraat van die klonk. Ja. Nijflix. Ja, ze aan die Diabo wees het met jou. Voel je Jelle boeta. op wees wat maak Ik voel je. Flex Baby. Ja. Waar Niet dat je is klaar, man. Waar zie jij man? Ja. Kijk hier luisteren, draadzetters, die paasputten, ik laat vleelen zoals aansluppers. Ik krijg zeg jullie tussen kapers. Jullie denken jullie is baasputters. Ik laat gillen jullie dus aansluppers. Wacht. Flex. Nou goed, het baasboeta. Kijk hier luisteren, draadzetters, die paasputten, ik laat vleelen zoals aansluppers. Ik krijg zeg jullie tussen kapen, de waren heet ik een... Woe! Krijg jullie zo'n kapunten. Nou, die wat die weet die. Ik weet ook niet of het waar is, maar als je moest kiezen, was een kapunten. Die paasputten, ik laat vleelen zoals aansluppers. Ik krijg zeg jullie tussen kapen, de waren heet ik en mijn vingers van ik slaan alle mannen. Die zit verwacht je wat ik op kramelen. En een paar mannen erop in dollars op. Pa mannen die zit verwacht ik op kramelen. Tussen elke pa man.
Paard hulle, is 'n paard hulle in die game wat se baas stil is. Ek breek baas, ek is 'n baas, so ek het staarvingers. Ek is 'n myn man met sigars en pakkenis. Ek Fuck. wat se baas stil is. Ek breek baas, ek is 'n baas, so ek het staarvingers. Ek is 'n myn man met sigars en pakkenis. Ek vreet beats, ek vreet beat, die rappers is van krop. Vra vir dollars, ek kom met blends en ek chop je op. Daar is met bloed, fok met hom, daar word de kop geskop. My broer is waar nie getegenomen, so skinke dop. Salut vir Pizzo, hy is die king, hy het die kroon op sy kop. So sê my, wie gaan vir flik by die stop? En jy dink die een van julle kan nie. Hulle het die krag om dit te stop, ja? Ja man. Lekker flex, man. Boeking hulle die pussy. Fok. It's flex baby, yo bro. Kata je zo boeta, man. Yeah. Say. Wie is jullie nice, It's like. Right to jullie, hij was nou flex baby ziek in mijn kop. Mijn broer zei, is ziek in je kop. Hij was tussen elke pa. En jullie wat kyk, moet nie vergeet om te subscribe. Nou. Want morgen, oormorgen, is daar nog meer reactions.